Het is Wendela de Vos. Ja, zo ongeveer. Ja, doe maar een stukje lager. Is goed. Ik wil graag een paar gedichten voorlezen uit mijn laatste, tweede bundel. Die heet Niet Mijn Huis. Gaat over een huis. Namelijk het huis dat mijn moeder in de jaren 70 kocht in Zuid-Frankrijk, in de Provence. Wij kwamen daar als gezin al sinds ik 17 was. Het is een streek die heel veel indruk op me heeft gemaakt toen. En sinds mijn moeder daar het huis had, ben ik daar bijna jaarlijks en soms zelfs wel een aantal keren per jaar terug geweest. Toen wij daar kwamen was het een gewoon Frans dorp met twee cafés, twee winkels, een school, een postkantoor, een kerk. En wij, toen wij daar zaten, hebben we het langzaam zien leeglopen. Totdat er nog maar één winkeltje was, één cafeetje en één keer per maand maar een dienst in de kerk. De winkel. Ze hoopt dat de winkel dicht is, maar hij is altijd open. Het licht blijft achter als ze binnenstapt, een tas met worstelende woorden onder haar arm. Het donker doet haar stokken, tasten naar een hand die er niet is. Ze zoekt de houten schappen af om bij gebrek aan woorden iets aan te kunnen wijzen. Niets lijkt op wat ze nodig heeft. De vrouw achter de toonbank glimlacht, veegt kruimels van het marmer, verlegt een stompje potlood. De stilte ruikt naar brood en ui en abrikoos. Ze doet een stap, graait woorden bij elkaar. De vrouw legt dingen voor haar neer, schrijft cijfers op een snippertje papier, niet groter dan een duim. De prijs verstaat ze niet. Briefje moet worden omgedraaid en naar het licht geschoven. Dan grijpt ze fles, blik, pak en propt ze in haar tas. De worstelende woorden slaan tegen haar knieën als ze het vliegengordijn weer openslaat. Dus hij, dat was ik toen ik 17 was. En dan is er in elk dorp, elk Frans dorp, is er een monument voor de gevallenen in de Eerste Wereldoorlog. Op mooie dagen lagen wij tegen een rots, in een boerie, deelden een sigaret en spraken van pétanque, geld verdienen, we schepten jaren op bij het moment. Op goede dagen kropen we door klei, die niet de onze was, deelden een droog moment, spraken van jeu de boule, de geur van bier, mistral, de hoeren. We gaven onze dagen in bewaring bij elkaar, zongen een lied. Nu staan we naast elkaar te kijken, in mottig steen. Delen een vlag, een krans, de ballen ketsen om ons heen. Nog nooit een hoer gehad, wel darmen tussen onze vingers. Zelfs ratten mijden ons, hier midden op de Place de la Liberté. En dan heb je in elk Frans dorp, dit dorp was in het noordoosten van de Provence, een heel verlaten streek, heb je natuurlijk het kerkhof met de muur eromheen. Noem alle namen van de grafstenen, voordat ze voorover zakken, voordat de groeven poreus en dicht gekruimeld zijn met tijd. Noem alle namen, weer en weer, dat ze er zijn. En waren, dat ze erbij hoorden, ertoe doen achter de stenen omheining. Noem alle namen, laat ze zweven op de damp boven de velden, de rook, stuiteren op de hagel in augustus.
noem alle namen op de muren van de kerk gekrast, in de zachte steen van de fontein, in het glas van de telefooncel, in het hout van kerkbanken. Noem ze weer en weer dat ze hebben bestaan. Noem alle namen uit het kasboekje van de bakker, op het bord van het café, de bloedbevlekte bonnen van de slager. Noem alle namen in de registers van de notaris, het telefoonboek van toen, de kaartenbak van de dokter. Dat ze een dorp vormen, een geschiedenis, een bestaan, een leven. Noem alle namen, zet ze in de krant, schrijf: dit zijn de letters, de cijfers van een dorp, gestapeld. Dit is. En dat was het dorp Somane. En dan over het huis. En wel zoals het huis voelde toen ik dat met mijn zusjes erfde van mijn moeder. Dit huis is niet van mij. Geen steen heb ik gehakt, dakpan gebakken. Ik tilde slechts, liep heen en weer, verplaatste, legde neer. Dit huis is niet van mij. Niet meer dan van de schorpioen, de schimmel op de muur, de mieren en hun eieren met zorg gelegd in kieren boven de latij. Mijn voetstappen zijn dichtgewaaid, zodra ik om de bocht kan zwaaien naar het huis, dat mij al niet meer ziet, sinds ik de luiken sloot. En dan twee gedichten over mijn moeder. Het huis is altijd heel erg het huis van mijn moeder. Tot ze er niet meer was. En toen kwam je en wist je dat het voor het laatst was. Je kocht een jurk in het azuur van de lucht. Je zat onder de lindenboom. Je ogen liepen door het dorp. In de ochtend, in de middag, de avond, de nacht. En je hoopte dat je dood zou gaan daar en dan. Maar je had een vrede God die je voortduwde de winter in, tot alle zon uit je botten was weggezogen. Je legde stenen neer en ondergoed. Je schreef een brief. Toen was het huis van ons. Liefst hadden we je meegenomen. Je vederlichte lichaam opgevouwen in een plastic tas. Een bed gegraven in de stenen gele grond. Je weer voorzichtig uitgevouwen, neergelegd, met uitzicht op het dorp, de kerk. De onbarmhartig hete zon je fel laten wegbranden en alles waar de pijn zich vastgeklokken had. En dan met zand en gras je toegedekt. En hopen dat je nooit zou worden opgegraven ten behoeve van een zwembad. Dat was het?